Assalaamu warahmatullahi wabarakatuh. Allemaal. Vandaag gingen wij naar Moskee Rukun Islam in Den Haag. Omdat wij een kennismaking hadden met een andere omgangers van Nederland. En het was een bijeenkomst voor de laatste updates. Wisten niet dat de deur open was. Dit is de vrouwenafdeling van de Moskee Rukun Islam. De last finishing touches en wat wij moeten doen en niet moeten doen. Ja, dat was het. Na alles hebben wij dan gezamenlijk het Salaamu verricht. En nadien hebben we geluncht, want de vrouwen van de Moskee hebben heerlijk gekookt. Eenmaal in Den Haag hebben we dan gelijk gepland om naar de Westfield te gaan. De Westfield Mall of the Netherlands, zoals jullie daar zien. Het was gewoon slordig. En mijn natural habitat wilde ik gewoon die broeken regelen. Maar ik deed dat niet verder. Het is wintertijd, dus voor de Surinamers om te shoppen en kleren te kopen en in Suriname aan te doen, is er niet zoveel keus. Want hoe het wintertijd is, hebben ze meer hun wintercollectie. Ik heb nog wat leuke spullen kunnen halen. Maar qua kleding, truitjes, blouses, was het niet echt zoveel. En ook over aanbiedingen. Ik ben een liefhebber van aanbieding, maar die heb je tijdens de winter ook niet echt veel. Dus die gaat ze toch tijdens winter voor het originele prijs kopen. Ik heb begrepen dat tijdens de zomer er heel veel zomerse acties zijn, dus die moet ik wel eens proberen.
verticaal gefilmd, dus portrait mode, so my bad. But still, I hope you enjoy the videos. Na al dat lopen zijn we naar de foodcourt geweest. Afan die heeft, als ik me niet vergis, een shawarma wrap gekocht. En ik ben naar Ohana geweest, want ik lustte iets Asian. Ik lustte geen shawarma. Placed my order and now waiting. Dit zijn de toppings voor hun bowls. Ik heb dan kip en garnalenbalbons en wat dumplings. Oh ja, ze zijn ook halal hoor. Een kleine food review. De dumplings waren wel lekker, maar ze waren niet de beste die ik ooit heb gegeten. Zo'n 7,5 out of 10. Nu voor de buns. De buns die waren super zacht. Heerlijk, to perfection. Bij hun kip en hun garnalen. Het was less crunchy. Ik miste wel mijn spice erin. Dus mijn spicy. Ik hou van bitter. Dat miste ik wel. Maar als rate 8,5 out of 10. Het was lekker. Het was niet slecht. Het was heerlijk. Dat wel. Maar ja, ik hou van pittige dingen. En dat is wat ik mis. Misschien met een beetje sriracha ook erbij of zo. Maar het was lekker. Is het proberen waard. Vooral hoe wij dit niet zo vaak overal kunnen vinden. Omdat het niet halal is. Maar ik zag het is halal. En ze zijn gecertificeerd halal. Dus dacht ik van no, I need to buy this. Take my shot, you know. So dat was het voor deze vlog. I hope you enjoyed this video. En inshallah tot de volgende keer. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.